flying winemaker Telmo Rodriguez is, nadat hij bij zijn vader in Rioja had gewerkt en in Rueda begonnen was, verder gereisd naar het Toro wijngebied. De volksmond heet deze G. Maar eigenlijk heet hij de Hesa de Caco, gemaakt van de Tinto de Toro. Eigenlijk is dat hetzelfde als Tempranillo. Volle, rijke wijn. Goed bij rood vlees, maar ook lekker om gewoon samen op de bank te drinken. Topwijn, de Hesa de Caco.